Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd morden de Joden over Jezus, omdat hij gezegd had: ik ben het brood dat uit de hemel is neergedaald. En ze zeiden: is dit niet Jezus, de zoon van Jozef? En kennen wij zijn vader en moeder niet? Hoe kan hij dan zeggen: ik ben uit de hemel neergedaald? Maar Jezus sprak tot hen: mocht toch niet onder elkaar. Niemand kan tot mij komen als de Vader die mij zond hem niet trekt. En ik zal hem doen opstaan op de laatste dag. Er staat geschreven bij de profeten: en allen zullen door God onderricht worden. Al wie naar de leer van de Vader geluisterd heeft, komt tot mij. Niet dat iemand de Vader gezien heeft, alleen diegene die uit God is, heeft de Vader gezien. Voorwaar, ik zeg u, wie gelooft heeft eeuwig leven. Ik ben het brood des levens. Uw vaderen die het manna hebben gegeten in de woestijn, zijn niettemin gestorven. Maar dit brood daalt uit de hemel neer, opdat wie ervan eet niet sterft. Ik ben het brood des levende brood dat uit de hemel is neergedaald. Als iemand van dit brood eet, zal hij leven in eeuwigheid. Het brood dat ik zal geven is mijn vlees, ten bate van het leven der wereld. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Mooie woorden van het heilige evangelie zonder wat uitgewist. Ik ben het brood des levens, zei Jezus. Dat is nogal een uitspraak. Want de Joden in die tijd, die waren in de verwachting van een Messias. Want dat ging met tekenen gepaard. En Jezus zegt: ik ben het brood des levens. Ego eimi, ik ben. Dat zegt Jezus een aantal keren. Maar voor de Joden in die tijd was dat van: hij zet zich op hetzelfde niveau als God. Het is nogal een uitspraak. Kijk, wij kennen ook brood. Brood van de bakker. En dat heeft als doel om ons te voeden. Lichamelijk te voeden, hier op aarde. Maar, ja, Jezus bedoelt natuurlijk niet het aardse voedsel. Wie van jullie kent nog de piramide van Maslow? De behoeftepiramide. En Maslow die zegt dat het voedsel is dus als lichamelijke behoefte de basis voor het hogere geluk te bereiken. Maar dat is natuurlijk niet het brood dat Jezus ons wil schenken. Sterker nog, Jezus wil ons veel meer geven dan dat. Want hier op aarde is maar tijdelijk. Voor sommigen 100 jaar, voor sommigen 80 jaar. Met andere woorden, dat geluk wat Jezus ons wil geven als het levende brood, dat is dus meer dan dat. Daarom heeft God zijn eigen Zoon naar de aarde gestuurd. Van de onzichtbare wereld, de onzichtbare realiteit, de andere dimensie, naar de aarde. De zichtbare wereld, de zichtbare realiteit, hier op aarde. En Jezus wil ons zich volledig schenken. En dat doet hij uiteindelijk door de kruisdood. En hij geeft zich bijzonder in de gave van brood en wijn. In de Eucharistie. Ik ben het brood des levens. Het gaat dus meer dan alleen maar over tijdelijk voedsel hier op aarde. En het is dus niet alleen maar om de aardse behoeften te bevredigen. Hij wil ons zelfs het eeuwige geluk schenken. Het altijd durende geluk, het ultieme geluk. Ondanks
de uitspraak die Jezus doet over ik ben het brood des levens, geloven wij nog steeds in deze uitspraak. Waarom? Iedereen voelt natuurlijk op zijn tenen aan dat het geluk wat we hier op aarde kunnen bereiken, tot een bepaalde mate bereikt kan worden. We merken zelfs dat de rijkste mensen op aarde zijn niet echt gelukkig. Met andere woorden, dat geluk ligt dus blijkbaar niet helemaal dicht bij ons. Maar dat geluk ligt dus buiten ons. En dat is wat wij gelovige mensen op hopen. Wij geloven dat God voor ons een hemels paradijs heeft voorbereid. Het eeuwige durende geluk. Het ultieme geluk. Tuurlijk, de hemel is niet zoals wij hier op aarde hebben een concrete plaats. Het is een onzichtbare wereld die wij niet kunnen grijpen, maar ook niet zo goed kunnen begrijpen. En wij willen dat heel graag. Maar we moeten er open voor staan dat Jezus ons dat geluk wilde schenken. We mogen erop vertrouwen dat Jezus ons niet voor de gek heeft gehouden. Want als dat zo zou zijn, dan worden we al meer dan 2000 jaar voor de gek gehouden. En ik weet niet hoe het met u is, maar ik ken geen enkele organisatie, instelling of bedrijf die meer dan 2000 jaar bestaat. Want een leugen, ook om je leven te geven voor een leugen, dat houdt geen 2000 jaar stand. Dat kan ik me niet voorstellen. Dan ben je gek. Dan ben je echt gek. En zeker niet met de zwarte bladzijdes die we vanuit de kerkgeschiedenis kennen. Met andere woorden, Jezus heeft ons niet voor de gek gehouden. Anders hadden we hier niet meer gestaan. Tuurlijk hebben wij het lichamelijk voedsel nodig, het brood hier op aarde. Want God heeft de schepping gemaakt zoals die is. En dus ook de vruchten van de aarde om ons uiteindelijk te voeden. Maar we mogen ons dan ook gelukkig prijzen. Want ook al als ons aardse leven ten einde loopt, dan mogen wij vertrouwen op deze ultieme geluk waar wij nou hoopvol naar uit mogen zien. Hij heeft voor ons een plaats bereid in die hemel. Want als de dood het einde zal zijn, lampje uit, licht uit, kaars uit, dat was het dan. Dat zou ik niet kunnen accepteren. Want waarom ben ik dan hier op aarde? Want ik heb mijn ultieme geluk nog niet bereikt. En ik wil hartstikke gelukkig zijn. Dan zou ik alles op aarde doen om gelukkig te worden. En dat moet je ook doen. Maar je merkt, je komt niet verder. Tot een bepaalde grens. Maar het ultieme geluk, dat ligt dus uiteindelijk bij God zelf. En ik hoop, ondanks alle moeilijkheden die wij hier op aarde ervaren, dat God met ons meetrekt. En dat God zich volledig schenkt in die gave van brood en wijn, in de heilige Eucharistie. En zo dicht wil God bij ons zijn, dat wij het brood des levens, Jezus zelf, in de gave van brood en wijn mogen ontvangen. En dat wij uiteindelijk een keer dat ultieme geluk mogen ervaren door bij hem te zijn. Amen.